Derde zondag van de Advent. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. Er trad een mens op, een gezondene van God. Zijn naam was Johannes. Deze kwam tot getuigenis om te getuigen van het licht, opdat allen door hem tot geloof zouden komen. Niet hij was het licht, maar hij moest getuigen van het licht. Dit is dan het getuigenis van Johannes. Toen de Joden uit Jeruzalem priesters en levieten naar hem toezonden om hem te vragen, wie zijt gij? Daarop verklaarde hij, zonder enig voorbehoud en met grote stelligheid, ik ben de Messias niet. Zij vroegen hem, wat dan? Zijt gij Elia? Hij zei, dat ben ik niet. Zijt gij de profeet? Hij antwoordde, nee. Toen zeiden ze hem, wie zijt gij dan? We moeten toch een antwoord geven aan degenen die ons gestuurd hebben. Wat zegt gij over uzelf? Hij sprak, ik ben zoals de profeet Jesaja het uitdrukt, de stem van iemand die roept in de woestijn, maak de weg recht voor de Heer. De afgezanten waren uit de kring van de Farizeeën. Zij vroegen hem, wat doopt gij dan, als gij de Messias niet zijt, noch Elia, noch de profeet? Johannes antwoordde hun, ik doop met water, maar onder u staat hij die gij niet kent, hij die na mij komt. Ik ben niet waardig de riem van zijn sandalen los te maken. Dit gebeurde te Betanië, aan de overkant van de Jordaan, waar Johannes aan het dopen was. Woord van de Heer. Wij danken God. Wordt u soms ook niet moe van al die praatprogramma's? Elke zender heeft zijn eigen talkshow. En er is geen onderwerp of er wordt over gepraat. Maar hoe wordt er gepraat? Soms lijkt een interview meer op een verhoor dan op een geïnteresseerd gesprek. Niet alleen de vragen liggen reeds vast, maar vaak ook het antwoord. En o wee als het niet verwachte antwoord toch gegeven wordt. Mensen van de kerk, bisschoppen, priesters en andere werkers in de wijngaard worden ook met de regelmaat van de klok op het matje geroepen. Ik word van die gesprekken niet zelden somber. Het zijn altijd dezelfde vragen en wezenlijke thema's blijven onbesproken. Zouden ze wel ter tafel komen, dan zou menig oppervlakkige vraag niet langer gesteld worden. We merken het ook in het evangelie van deze zondag. Johannes, hij komt om te getuigen van het licht. Niet hij was het licht, maar hij moest getuigen van het licht. Een hele tijd had Johannes de Doper doorgebracht in de woestijn. Zijn opleiding als het ware afgerond. Nu wil hij vol enthousiasme met de mensen spreken over dat licht. Maar wat zien we? De mensen zijn helemaal niet geïnteresseerd in zijn boodschap over het licht. Ze laten hem amper aan het woord komen. Het enige dat telt zijn enkele oppervlakkige vragen. Vragen zoals we ze in menige talkshow tegenkomen. Wie bent u? Bent u een profeet? En de ondervragers van Johannes zijn al even ongeduldig als de vragenstellers uit onze tijd. Wij moeten toch een antwoord geven aan degenen die ons gestuurd hebben. Johannes geeft vervolgens een antwoord. Hij is de stem van iemand die roept in de woestijn, maak de weg recht voor de Heer. De vragenstellers zijn echter totaal niet onder de indruk. En waarom niet? Allereerst omdat Johannes geen antwoord geeft op hun vragen. Johannes vindt zichzelf niet zo van belang. Hij is immers niet zelf het licht. Hij mag getuigen van het licht.
Bovendien leeft de schitterende tekst van Jesaja, die we in de eerste lezing horen, niet echt in het leven van de vragenstellers. Ze zullen de tekst wel weten te staan, maar ze hebben de woorden niet vlees en bloed laten worden in hun eigen leven. Waarover spreekt Johannes de Doper zo enthousiast? Jesaja geeft het antwoord. Ik wil jubelen en juichen in de Heer. Mijn ziel wil zich verheugen in mijn God. Want hij heeft mij bekleed met het kleed des heils en mij de mantel der gerechtigheid omgehangen. Het zal niet lang duren of Maria zal deze lofzang van Jesaja overnemen. De Heer heeft grote dingen aan mij gedaan en machtig is zijn naam. Wanneer Johannes de Doper spreekt over het licht, wanneer vandaag de kerk in navolging van Johannes spreekt over dat licht, dan gaat het niet over Johannes, ook niet over de kerk. Het gaat niet over de vraag of ze wel of niet bevoegd zijn om te spreken. Nog minder gaat het erom Johannes en de kerk in onze vragen te vangen. Nee, het gaat om het komend licht. Het licht waarmee wij ook zelf bekleed zijn bij ons doopsel. Advent betekent hij komt. Christus komt om ons te bekleden met het kleed van het heil. Indien wij hem toelaten in ons leven, dan zal hij ons genezen wanneer ons hart gebroken is. Hij wil ons bevrijden wanneer we ons opgesloten voelen. Hij zal de tranen van de ogen afwissen. Onbekend maakt onbemind. Aan ons de keuze de boodschap van Johannes en de kerk aan te nemen of er zonder kennisname aan voorbij te gaan. Vruchtbaar Advent vieren mag betekenen dat we Jezus in ons leven toelaten. Dat we het uitproberen. Dat we niet aan de buitenkant blijven staan. Dat we ons openen voor het kind van de kribbe. Dat we de uitdaging aannemen. Leer de Heer kennen. Misschien kunnen we dan in de kerstnacht met zoveel bekende en onbekende leerlingen van Jezus uitroepen: ik wil juichen in de Heer, want hij heeft mij op de dag van mijn doopsel bekleed met het kleed van het eeuwig geluk. Amen.